Moele met Pelt, van harte welkom. Wie hebben we vandaag te gast? Het is een man, jullie kennen hem allemaal wel. Hij beklimt hoge bergen. Hij tekent zich door het leven heen. En nogmaals, we kennen hem. Toon Heesemans. Toon, van harte welkom. Ja, weer eens leuk hier bij Pelt. Fijn dat je met me wilt praten. Ja, zeker. We gaan er rustig bij zitten en we willen van alles van je weten. Wat drink je? Een bitter lemon of heb je ook iets van gingerbier of zo? Oh, een gingerbier. Ja. Lekker raar. Oké. Toch? Moele met Pelt. Moele met Pelt. Toon Heesemans, je bent er. Chic, fijn. We willen van alles over en van je weten. We beginnen bij het begin. Waar stond je wiegje? Ja, van alles van me weet ik niet of we alles gaan vertellen natuurlijk. En of alles waar is wat ik Dat zien we later wel. Ja, oké. Mijn wieg stond op de Sint-Annelaan. Sint-Annelaan, in het Bekkerveld. chique Bekkerveld. Ja. Oké. Ja. Naar verluidt was je in je jonge jaren daar ook best wel een belhamel. Ik weet niet of dat zo is. We hadden natuurlijk, in die tijd had je sowieso grote gezinnen. En die gezinnen speelden op straat. Je werd gewoon we kwamen thuis en mijn moeder gaf een boterham en schopte ons het huis uit. We gaan maar lekker buiten spelen. Dat was normaal, buiten spelen. Ja. Ja, en buiten ben je gewoon aanwezig met allemaal van die stuiterende jongetjes en zo. Ja. Maar dat deed jij niet voor die stuiteraars? Nee, oké, maar de verhalen die zijn soms groter dan ze zijn. Van de andere kant, ik was wel iemand die constant op avontuur was en grenzen aan het verleggen was. Ja, ik vind wel, ik heb dat uit de eerste hand van jezelf. Als je kloosters beklimt en van allerhande daken onder je laat, dan ben je toch wel avontuurlijk ingesteld. Ja. En we hadden aan de overkant, ik weet, je had de Annelaan en aan de overkant was het klooster. Daar is nou een hele wijk gebouwd. Maar dat was een grote kloostertuin en je had allemaal gaten ergens in de heg. En wij wisten precies welk gat je door de heg kwam om in die tuin te spelen. En dan had je in die tuin het schuurtje van de nonnen en daar kon je op het dak gaan zitten. Maar je had ook de school voor doven en slechthorenden en daar stond een hele mooie willig bij. En via die willig kon je op het dak. En dat was een mooi bitumen dak. En daar hing boven op het dak stond een kapelletje met een bel, of een dak, hoe heet het? Een soort dakje met een bel om te luiden dat... Nou, en dan is niks leuker om dan ook te bellen. En dan ben je misschien wel een belhamel, letterlijk. Maar wat er dan gebeurt is dan gaat natuurlijk de bovenmeester roepen dat je naar beneden moet. En dan komt de politie en die probeert je eraf te halen. Ja, maar dat is niet... Je doet dat niet om... Nee. Maar zo'n reputatie kan een leven lang je dat achtervolgen. Maar dat zijn erger dingen. Nee, maar dat komt natuurlijk omdat ik geboren en getogen ben in Eerle. En dan blijft zo'n verhaal je natuurlijk achtervolgen. Ik denk dat mijn broers minder last hebben van die reputatie, omdat die gewoon niet meer hier wonen. Ja, dan begin je ergens anders opnieuw. Ja, dat is zo. Hey, en als het regende of slecht weer was, dan was je aan het tekenen thuis? Of? Ja, ik denk dat ik ook wel goed alleen mezelf bezig kon houden en in mijn eigen verhalen kon verdwalen. En of dat nou tekenen was of met, weet ik veel, Lego spelen of poppetjes, Dus de striptekenaar zat er eigenlijk toen ook al wel een beetje in? Ja, ik heb nog wel wat van die oude tekenbloks waar ik dan af en toe, als ik die weer eens tegenkom bij een verhuizing of weet ik wat, dan kom je die weer tegen en blaadje erin en dan zie je inderdaad wel dingen die ik nu nog herken in mijn tekeningen. Ja. Want via Tarcisius, Bernardinus, de normale weg voor een jongen van Bekkerveld, moet ik zeggen, kom je terecht op de kunstacademie. Ja, in Maastricht. Het was kunst of het was acteren? Ja, klopt. Ja. Maar het werd kunst? Ja. Ik heb me zowel aangemeld op de toneelschool als op de kunstacademie. Ik denk dat ik gewoon wel heel erg dat creatieve, artistieke in me had of die richting op wilde gaan.
Ook omdat ik dacht dat je dan niet meer zo heel hard hoefde te studeren. Niet dat dat moeilijk afging, het ging op zich wel makkelijk af. Maar ja, ik vond het gewoon het spannende van de creativiteit, van dingen ontdekken. Dat vond ik altijd wel mooi. Nou ja, goed, de gevolgen daarvan die hebben we allemaal al jaren tot ons kunnen nemen. Maar misschien nog wel een net zo waardevolle opleiding heb je genoten in een van de Heerlens bekendste cafés. Ja. Café Brakke. Ja. Daar heb je natuurlijk ook wel iets over het leven geleerd. Dat is, ik denk dat als je inderdaad iets letterlijk over het leven wil leren, dan is een opvoeding in de kroeg een hele goeie. Peter Brakke die stond toen aan het roer. In hoeverre als hij daar stond, want hij zat vaker bij Bijsmans te kijken of het daar druk was. En af en toe zat dan Piet Bijsmans bij Brakke te kijken of het daar druk was. En aan de rand moest... We hebben het over die periode. Ja. En dat was echt... je had niet heel veel cafés en die zaten wel stampenvol. Op vrijdagmiddag, als ik begon met werken, ik werkte meestal in het weekend, want door de week zat ik op de kunstacademie natuurlijk. Ja. Maar dan kwam ik vrijdagsmiddags naar Heerlen en dan begon ik te werken. Het eerste wat ik moest doen was alle tafels en stoelen opstapelen achter in de kroeg, want iedereen ging staan. Zo'n kroeg die staat gewoon helemaal stampvol. Daar werd niet gezeten aan tafeltjes zoals je dat nu ziet. Gewoon zo'n heel plein waar iedereen een beetje suffig voor zich uit zit te kijken. Maar dat was, het bruiste op een of andere manier op een andere manier. Ja. En dat heb je wat jaren volgehouden. Ik ben begonnen als... Ik weet nog dat ik rolde er heel toevallig in. Een vriend van mij die werkte in Brakke. Die was een keer niet komen opdagen en ik zat vrijdagsmiddag gewoon daar aan de bar wat te drinken. En zei ze, kun jij niet even wat glazen ophalen? Dan ga je glazen ophalen en dat was de tijd dat je echt van die hele grote dienbladen helemaal vol met glas. Ja, en op een gegeven moment loop je met zo'n dienblad met volle glazen. We kennen de praktijk. Zo gaat het inderdaad. En ik denk ook dat voor die tijd, voor jou als student, een mooie bijverdienste was. En waarschijnlijk als afgestudeerd kunstacademicus stroomt het geldje niet tegemoet. Nee, ik heb inderdaad die tijd dat ik in Brakke werkte. En omdat ik in Brakke werkte, had ik meteen ook hele goede papieren om in Maastricht ook te werken. Dus in Maastricht werkte ik ook in een café. Ik woonde zelfs boven een café. En ik betaalde de huur door in dat café te werken. En daar heb ik het zelfs op een gegeven moment zo weten te regelen dat ik les kreeg. Dat ik zei tegen mijn docenten op de academie, want het was schuin tegenover de academie op de Kommel. Ik zei van, kunnen we nou niet gewoon die lessen in dat café houden? Dan kan ik ook tegelijkertijd koffie zetten. Dan heb ik geen koffie. Dus ik verdiende geld terwijl ik les had. En ik hoefde geen huur te betalen. Dus ik had eigenlijk op de academie veel geld, maar dan kom je van de academie af en dan zit niemand op je te wachten. Nee. Als ik dan nog even induik in je geschiedenis, dan kom je op een gegeven moment op de proppen met een groeve in België. Hoe kom je daar in godsnaam aan? Ik heb een ander baantje wat ik al vanaf het eind van de middelbare school had, was de rondleidingen in de grotten in Valkenburg. In de catacomben. Ja. Daar heb ik een aantal jaren gegidst. En dat vond ik wel leuk zo in die mergengrotten. En dat avontuurlijke weer? Ja, ik denk dat... Want dan moet je wel natuurlijk, voordat je gaat gidsen, moet je het wel kennen. Ja. Nou ja, dat inderdaad, als we nu het erover hebben... je krijgt dan die route geleerd. En die ken je dan van buiten. En als je die 4, 5, 6, 10 keer gedaan hebt, 20 keer een heel seizoen, op een gegeven moment denk je van, joh, ik ken het wel. En dan merk je ook dat sommige toeristen, die komen helemaal niet voor die catacomben. Dat verhaal wat ik daar moest vertellen ging heel erg veel over de kerk en wat daar allemaal te zien was. En die dachten van, dat ze bijvoorbeeld bij de fluwelen grotten zaten. Dus die hadden na een paar minuten zoiets van, kun je niet een ander verhaal vertellen? En dan zei ik, kom, we gaan op avontuur. En dan had ik een gat gegraven onder de muur en dan gingen we naar andere grotten toe. Ja. En dan gingen we kijken of we een rondleiding van een andere grot de stuip op het lijf konden jagen. Dus zo zaten we. Maar hoe dan België? Ja, nou toen heb ik inderdaad, omdat ik in Maastricht ging studeren, toen ging ik daar ook de mergengrotten in. Want dan had ik zoiets van, dan wil ik wel eens kijken hoe die eruit zien.
Dus dat was de tijd dat er nog veel van die grotten open waren, of die groeves. Dan ga je er op avontuur tot je hoort van ja, maar de echte grotten die zitten in België. Want daar heb je het over de natuurlijke grotten, dus die echt door het water zijn uitgeslepen. Toen ben ik daar op avontuur gegaan. Ik ben met mensen die daar veel verstand van hadden ondergronds geweest en heb daar allerlei spannende avonturen gewoon met een touw abseilen door een grot, door een waterval. En toen op een gegeven moment ben ik mensen gaan rondleiden, zelf weer. Nou, van het een kwam het ander. Toen wilde ik eigenlijk een soort outdoor bedrijf beginnen. Want ik dacht van, ja, misschien is die kunstacademie niks. Of dat kunst, de kunst, daar zit niet echt veel brood in. Misschien moet ik het ergens anders zoeken. Of de combinatie. In de outdoor. Ja. Dus ik dacht van, beginnen een outdoor bedrijf met een paar mensen die ik was tegengekomen. En zo'n outdoor bedrijf in België, daar kom je heel snel uit bij oude steengroeves. Dus we hebben op een gegeven moment een oude steengroeve gevonden die te huur was. En we hebben daar een aantal jaren hebben we daar gespeeld. Oké. En dat was heel avontuurlijk. Ja. En wat je dan krijgt, is dat je op een gegeven moment hetzelfde krijgt wat ik toen in die grotten in Valkenburg had. Dat je weer de zoveelste vrijdag zit te wachten op een groep toeristen die aankomt, die je weer moet gaan rondleiden. En denk je, ja, maar dat is ook weer niet. Nee. We pakken het dadelijk weer even op, want dat speelt wel een hele belangrijke rol in jouw leven. Even een stukje muziek tussendoor. Ja. De band Trio met Da Da Da. Ja. Wie kunt ze daarbij? Ik denk dat is precies zo'n beetje de tijd dat ik naar de kunstacademie ging. Daar zit een bepaalde eenvoud in en ook enorm veel humor. Maar tegelijkertijd is het een oorworm. Als je dat 1 keer gehoord hebt, blijft die hangen. Ja. Dan gaan we dan maar eens even luisteren. Trio met Da Da Da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. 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 Nou ja, dat heb je ons nu uitgelegd. Je hebt dus interesse in avontuur, je hebt interesse in groeves. En dan komt vanzelf ook de drang om een berg te beklimmen? Ik heb altijd mogelijkheden gezien. Hè. Er komen dingen op je pad. Op een gegeven moment werd ik door mensen gevraagd van wil je niet bij ons in de bergsportvereniging komen, bij de Valkenbergse Alpenvrung. En ja, ik wist helemaal niet dat er zoiets bestond, maar ik denk van ja, dat lijkt me wel leuk. En dat was net in het jaar dat zij bezig waren met een hele grote expeditie. En ze vroegen toen aan mij van ja, naar welke berg wil jij toe? Ja, laat mij maar naar Antarctica gaan, dat leek me wel leuk. Maar uiteindelijk werd het Nieuw-Guinea, waar ik een van de 7 summits heb beklommen. Dus het was meteen, ik kwam meteen... Zonder ervaring eigenlijk? Ik had nog nooit zo'n hoge berg beklommen, nee. Maar ik had wel al veel in België geklommen, zowel in de grotten als in de rotsen. En ja, ik heb mij heel veel zelf geleerd. Nu heb je overal klimhallen. Als je nu leert klimmen, leer je het eerst in een klimhal. Je had toen helemaal geen klimhallen. De eerste klimhal heb ik hier zelf met mensen gebouwd in de kerk van Peter Brils, die op de Burgemeester Wassingstraat. Okay. Daar hebben we zelf met wat planken een klimmuur in elkaar geschroefd. Maar toen de tijd ging je gewoon zelf dat soort dingen ontdekken. Je leende een touw van iemand. Op een gegeven moment binnen de bergsportvereniging hadden we dan touwen. En dan waren de oudere klimmers die jou leerden klimmen. En ik vond dat een hele leuke, steile leercurve. Maar, want we hadden het net inderdaad ook over van de academie en die stap weer naar de outdoor. Maar ik zat altijd wel weer te kijken van hoe vertaal ik dat toch weer naar mijn kunst. Want uiteindelijk, ik bleef altijd wel tekenen. Ik vond dat gewoon...
Ja, en Ja. daar ben je ook een bedrijf mee begonnen. Ja, En je ja. hebt boeken uitgegeven, zelfs de stripboeken. Maar nog even het lijntje van het klimmen. Ja. Op een gegeven moment komt er dan het idee van een festival maken rondom films over bergen. Nou, eigenlijk is dat pas... Niet wat ver is dat- gezocht? is dat, nou, nee, uiteindelijk is dat pas heel laat allemaal bij elkaar gekomen. Ik zit dus mijn hele leven een beetje te wippen van... Moet ik in die buitensport, in de bergen zitten of moet ik gaan tekenen? Hè? En dan had ik weer een periode waar ik weer meer tijd investeerde in mijn eigen bedrijf. En tekeningen ging maken. Dan hadden we de Uitgaaf Heerlen. Dat was zo'n blaadje wat ik dan met Willem Schelberg maakte. En op een gegeven moment werd ik dan gevraagd om in de Willemstraat te gaan meehelpen met het kunstencentrum Zie je? Zie je. Dan ben ik daar 5 jaar heb ik aan het roer gestaan. En toen had ik weer zoiets van, ja, die kunst, is het dat? En op een gegeven moment kwam de mogelijkheid, in de tijd vroeg het filmhuis Spiegel mij om na te denken over een filmfestival. En toen had ik op een gegeven moment zoiets van, ja, maar dat is heel mooi. Dus enerzijds zit ik dan vol in de cultuur. Andere kant kun je de bergen combineren. Dus toen werd het Bergfilmfestival geboren. En we hebben toen eerst 1 editie gedaan. En die viel zo in de smaak dat we eigenlijk een stichting hebben opgezet om... toen was het Dutch Mountain Film Festival geboren. Ja. En dat was eigenlijk ook nog een beetje ontdekken, want we wisten eigenlijk helemaal niet veel over bergfilms. Ik wist wel veel over cultuur, maar echt de filmindustrie die kende ik nog niet. En die ben ik toen gaan ontdekken. Maar zijn er dan überhaupt... Je bent nou een jaar of 15 bezig. Ja. En je wilt nog ver vooruit. Maar zijn er zoveel films Ja. over bergen? Ja, Vraag ik me dan af. Eigenlijk moet je het zo zien. De bergfilm gaat eigenlijk over alles wat de avonturier doet met zijn camera als hij naar buiten gaat. Bij de geboorte van de film was eerst gewoon binnen, veel lampen, wat we hier ook hebben. Maar op het moment dat je naar buiten gaat en een verslag wil doen van een expeditie of een wandeltocht of een klimtocht of welk avontuur dan ook, moet je je camera meenemen. En op het moment dat je camera meeneemt, gaan er heel veel andere dingen gebeuren. Dan kunnen er ook spontane dingen gebeuren. Dus de bergfilm gaat echt over het filmen buiten de comfortzone van de studio en van wat er hier... Rauw, naturaal. Rauw naturaal. Wat je dus ook ziet de laatste jaren in de ontwikkeling van de bergfilm, is dat het veel meer gaat over wat er aan het gebeuren is op dit moment in de bergen. De klimaatverandering, de consequenties van het smelten van de gletsjers, van de sneeuw. Waar je 15 jaar geleden nog films kon vertonen over mensen die met een helikopter zich lieten afzetten bovenop een bergtop en dan naar beneden skiën. Dat zie je niet meer, want er is ten eerste bijna geen sneeuw meer, maar je kunt ook niet met een helikopter naar boven. En ook die verhalen van die duizenden mensen die op de Everest gaan staan, je moet een ander verhaal vertellen. En dat zijn verhalen bijvoorbeeld ook over de cultuur in de hoge bergen, maar ook de cultuur hier om de hoek. We hebben ook een paar jaar geleden een film vertoond over het bergdorpje Veilen. Dus die bergen die zijn niet alleen heel ver weg, maar ook heel dichtbij. Ja. En dat vind ik wel heel leuk. En eerst hebben we dat altijd verteld met alleen maar film. En gaandeweg zijn we dat met veel meer dingen gaan vertellen. Met wandelingen, met eten, met kunst, met fotografie, met muziek. Alle manieren waarop je maar dat verhaal van die bergen kunt vertellen. Van die natuur, van die woeste natuur. Buiten gebaande paden. En dan kom ik eigenlijk weer terug bij mijn eigen avontuur. Toen ik als kind aan de overkant op het dak ging staan van het klooster. Om vanuit een ander perspectief naar de wereld te kijken. Dat is wat we eigenlijk ook proberen te doen met het festival. Mensen vanuit een ander perspectief weer naar je eigen wereld te laten kijken. Het is groot gegroeid, kun je zeggen. Hè? Jullie zijn Aken en Heerlen en dat gebeurde op de tijd van een dikke week. Hè? Jullie heel veel activiteiten, manifestaties. Ik neem aan dat je daar op jaarbasis heel veel tijd aan kwijt bent. Maar er blijft toch ook nog de basis van het tekenen. Want de schoorsteen moet ook roken. En dat wil ik ook me niet laten afnemen. Tegelijkertijd blijft dan ook weer... ik ben nu bezig met een strip waar ik al
eigenlijk al tijdens corona mee gestart was over de bergen in Georgië. Nou ja, dat kan ook weer een aanleiding zijn om daar naartoe te gaan, maar dat verhaal moet gaan over de Caucasus. En dan, ja, dus mijn tekenen blijft altijd wel terugkomen. Dat is iets wat ik ook altijd zal blijven doen, ook als ik niet meer kan klimmen. Ja. En tot slot, het lijkt me een vrij solistische aangelegenheid, dat tekenen. Hè? Want je hebt een beeld en je gaat dat uitwerken. Maar je werkt ook veel samen met collega's of mensen in uit andere kanaaltjes. Ja, ik ben soms jaloers op de tekenaars die zich echt helemaal kunnen opsluiten. Met Berend Vonk heb ik onder andere de Teken Kings opgezet. En hij kan zich echt helemaal opsluiten. Ik heb gewoon andere mensen nodig voor mijn inspiratie. Om dingen te doen. Dat vind ik wel heel belangrijk. Ja. Ja. En Toon is nog hartstikke jong. Hè? Je gaat het nog een jaar of 25 volhouden. Ik denk het wel, ja. Toon, Ja. fijn dat je met me hebt willen praten. We sluiten af met ons Elsje. En wij hopen dat je een mooie boodschap voor de mensen thuis hebt. Die moet ik hierna vertellen, die boodschap? Eerste boodschap, dan drinken. Eerste boodschap. Er ligt altijd avontuur vlak om de hoek. En ze gaat dan op zoek naar dat avontuur. Kom er maar op. Ja. Cheers. Angerkier bij Moelen met Pelt. Kinderen zijn een open boek. En ik weet dat ik op een gegeven moment in een kringetje bij de kleuters aan de kinderen vroeg van hoe oud denken jullie dat de juffrouw is? En dan zag ik kind, ik denk heel oud, want je hebt hier al rimpels en hier al rimpels. 80 zag het.